lelijke jonge eendje. Ergens in ons land is er een klein riviertje dat zo blauw is dat de hemel jaloers werd als ze er al naar keek. Waar de bladeren zo groen zijn als het groenste gras. Aan het begin van de zomer, te midden van al dat groen, ligt het nest van moeder eend. Ik ben al zo lang aan het broeden. Wanneer zouden de eieren uitkomen? En net op dat moment hoorde moeder eend iets kraken. Ze stond op en zag onder zich de eieren breken. Mijn kinderen, daar zijn jullie. Wat zijn jullie mooi. Mama, mama. Ik wil zwemmen. Zwemmen? Ik wil duiken. Mama, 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 mama. Jullie zijn de mooiste eendjes die ik ooit heb gezien. Moeder eend wilde van het nest afstappen, maar ze zag dat er nog één groot ei in lag. Nog één ei te gaan. Op dat moment kwam de oude roddeleend aanzwemmen. Gut, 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 meisje, wat een leuke kinders heb je. Dank je wel. Maar gut, gut, wat moet je met dat lelijke kalkoenei? Dat is geen kalkoenei, het is mijn ei. Nou, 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 als ik jou was, zou ik het in de plomp gooien. Ik heb ook kort in zo'n ei in mijn nest gehad. Maar, wat een ellende was dat. En lelijk dat het ei was. Toen heb ik het huppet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 
En terwijl de roddeleend ervan doorging, vleide moeder eend zich weer liefdevol op haar nest. Wanneer gaan we zwemmen, mama? Eerst wil ik dit ei uitbroeden en dan gaan we zwemmen. Maar wat moeten wij dan doen? Wachten. Alle eendjes op een rij wachten op het laatste ei. Na 3 dagen brak ook het laatste ei. Moeder eend stond op en zag haar laatste kuiken. Hé, dat werd tijd. Wat ben jij een grote jongen? Mama! Kom maar bij mij. Wat is hij lelijk? Hebben we daar al die tijd op moeten wachten? Laten we hem lelijkje noemen. Lelijkje! Lelijkje! Laat dat. Ik wil dat jullie lief zijn voor je broertje. Hij is net als wij. Maar hij is zo groot en grijs. Wees maar blij, want nu kunnen we beginnen met de zwemlessen. Jippie! Zwemmen! We zijn mijn zwemvliezen! Oh nee, die heb ik zelf! Ze liepen naar de kant van het water en moeder eend leerde haar kinderen hoe ze moesten zwemmen. En al gauw zwommen de eendjes door het water alsof ze nooit anders hadden gedaan. Wat leren jullie toch snel! In een keurige rij zwommen moeder eend en haar kinderen naar de eendenvijver, waar het een drukte van belang was. Het lelijke jonge eendje zwom helemaal achteraan in de rij, want zijn broertjes en zusjes lieten hem er niet tussen. Moet het dat daar zien? Ik zei toch dat hij lelijk was? Ja, hij is werkelijk mislukt als eend. Maar hij is zelf mislukt als kalkoen, gut. Hé? Kalkoenen zwemmen toch niet? Ja, maar dat maakt hem ook zo mislukt. Kwak. Moeder eend hoorde hoe de andere eenden dachten over haar jongste zoon. Ze kunnen zeggen wat ze willen. Hij is mijn zoon en ik zal hem leren een goede eend te zijn. Aan het einde van de warme zomer, toen de bladeren al begonnen te verkleuren, was de tijd gekomen om naar het zuiden te vertrekken. Yo, we gaan naar het zuiden! Zon, ik kom eraan! Waar is mijn zonnebrand? Rustig maar, jongens, rustig. Jongen, naar het zuiden! Dat wordt de grootste reis van ons leven. Hé, jongens? De eendjes, die inmiddels al een stuk groter waren geworden, sprongen in het water. Terwijl moeder eend haar vleugels spreidde en wegvloog naar de horizon. Jongens, zullen we samen gaan? Samen naar het zuiden vliegen? Lijkt me hartstikke leuk, maar doe het toch maar niet. Je denkt toch niet echt dat je met ons mee mag vliegen? Dat zorgt alleen maar voor turbulentie. Nog voordat het eendje kon beseffen wat zijn broertjes en zusjes hadden gezegd, vlogen ze al weg. En daar zat hij dan, helemaal alleen aan de rand van de vijver. Nou ja, ze gaan er zomaar vandoor. En nu sta ik hier helemaal alleen. Iedereen is vrolijk en blij, maar het lelijke eendje
Het lelijke jonge eendje plonsde in het water en zwom over de rivier. Weg van de eendenvijver en weg van al die dieren die hem zo vreselijk hadden geplaagd. Hij volgde de rivier steeds verder en kwam op plaatsen waar hij nog nooit van had gehoord. Na weken van zwerven ontmoette hij op zijn lange tocht twee wilde ganzen. Zeg, kerel, wat doe jij hier? Die eendenvijver is een heel eind hier vandaan. Ben jij er wel eens geweest? Tuurlijk, kerel. Ik had er ooit een lelijke vriendin. Vreselijk was het. Ik vond het er ook vreselijk. Dan blijf je toch lekker bij ons. Hoe heet je? Ze noemen me Lelijkje. Net op dat moment klonken er schoten. Er vlogen kogels over het water, die suisten door het riet. Alarms, alarms, alarms! Redden wie zich redden kan! Wat is dat? Het was een eendje te leren kennen, meneer Lelijkje. Overal vlogen wilde ganzen op uit het riet om te ontkomen aan de jagers. Het eendje stopte zijn kopje diep onder zijn vleugels en wachtte tot het weer stil was. En nou is iedereen weer weg. Laten ze me weer alleen. Zo bleef het lelijke jonge eendje weer alleen achter. Ongemerkt kwam er een vos op hem afgeslopen. Niemand wil me kennen. Ah, jawel. Ik weet iemand die jou heel graag wil leren kennen. Oh ja? Wie dan? Ik. Jij wil me opeten. Natuurlijk wil ik jou opeten. Met huid en veren. Ik ben toch geen kalkoen? Het eendje zette het op een lopen en stoof in volle vaart over het water. De vos, die bang was voor water, bleef beduusd op de oever staan. Oh, daar gaat mijn lekkere bootje. Een heel eind verderop kwam het eendje tot rust, op een plaats waar de rivier uitmondde in een klein vijvertje midden in het grote bos. Je wordt wel moe van dat zwemmen. Naast het vijvertje stond een huisje dat zo scheef was dat het haast omviel. De deur was zo kapot dat het eendje door een van de kieren naar binnen kon lopen. Daar zag hij een kip en een kat. Wat moet jij hier? Ik ben op zoek naar een plek waar ik me thuis kan voelen. En jij denkt dat je je thuis hoort? Misschien wel. Wat kun jij? Niets, denk ik. Dan ben jij dus nutteloos. Ik kan blazen en spinnen om het vrouwtje gelukkig te maken. En mijn vriendin de kip legt verse eieren, zodat het vrouwtje te eten heeft. Toen het eendje om zich heen keek, zag hij een oud vrouwtje in een schommelstoel. Hij liep naar haar toe en begon te kwaken. Nee, maar moet je dat nou toch eens zien? Een eendje. Oh, wat leuk dat je hier bent. Wil je hier blijven wonen? Dat wilde het eendje wel. Dan kun je ook eieren voor me leggen. Als je tenminste een vrouwtje bent. Nou, dat moeten we dan maar afwachten. Het vrouwtje gaf het eendje te eten en een nest om op te broeden. Maar toen ze die avond naar bed ging, kwamen de kat en de kip naar hem toe. Wat denk jij wel niet dat je aan het doen bent? Ik moet echte eieren leggen voor die lieve mevrouw. Wat? Ben ik dan? Wat denk je dat ik leg? Chocolade-eieren? Maar na 2 weken had het eendje nog geen ei gelegd. Oh, je bent een bedrieger. Je kunt helemaal geen eieren leggen. Wow, jij zult nooit nuttig worden. Je kunt niet blazen en spinnen zoals ik om het vrouwtje gelukkig te maken. Je kunt geen eieren leggen voor het vrouwtje om te eten. Oh, wat doe je hier nog? Ga toch weg. Ga weg. Dat liet het eendje zich in 2 keer zeggen. Zo snel als zijn pootjes hem konden dragen, liep hij naar het vijvertje en zwom terug de rivier op. Ik geloof dat ik voor altijd alleen blijf. Ik wil niemand meer zien. De wereld is gemeen. Zo zwom het lelijke jonge eendje weer verder. En vele barre weken bleef het alleen. Toen de zomer weer aanbrak en de zon weer begon te schijnen, zwom het eendje op een open vijver en zag daar 3 zwanen. Prachtige witte zwanen. Nog nooit had het eendje zoiets moois gezien. Wat zijn ze mooi en zo wit. Ze mogen me niet zien. Ze mogen niet zien hoe lelijk ik ben. Als ik mijn kop in het water steek, zien ze me vast niet.
Maar toen hij zijn kop naar het water boog, zag het eendje de prachtige weerspiegeling van zichzelf. Ben ik dat? Maar ik ben zo mooi. Maar natuurlijk ben je dat. Je bent een zwaan, net als wij. Waarom blijf jij niet bij ons? Bij jullie? Maar natuurlijk, je hoort toch bij ons. Ik ben een zwaan. Een echte zwaan. Nog nooit in zijn hele leven had het eendje zich zo gelukkig gevoeld. Voor de allereerste keer hoorde hij ergens bij. Hij was een zwaan geworden en had eindelijk zijn vrienden gevonden. Eén voor één stegen de zwanen op en samen vlogen ze naar het zuiden.